het dikke prima dat Jo is ook weer even achtervallen binnen. Ja, dat vind ik klasse. Nee, prima. En er nooit van een jongen die dit haalt. Allee, hoppa! Oké, dat ga je
André Zwart, het is een 4. Ja, het is echt heerlijk. Ontlading natuurlijk hartstikke groot en we hadden het verschillen. We hadden de hele wedstrijd gewoon goed in, volgens ons plan spelen. En ja, je wint zo'n finale en zo'n finale winnen, dat is mooi. Rianne Nijholt, het kind dus toch? Ja, ik heb er geen woorden voor. Het is zo mooi, zo onwerkelijk en ik besef het gewoon nog niet eens. En ja, ik had vandaag wel echt het gevoel van nou, op een gegeven moment toen dacht ik echt wel van nou, nu gaan we het toch ook echt pakken. Maar ja, we lieten ze nog wel weer terugkomen, net als dinsdag. Maar nou ja, we knokten gewoon goed door. Erwin Zwart, als je dan toch een duit ziet iemand om toe te werden, dan weer je een goede dag. Ja jongen, dat is geweldig. Als je in de finale gewoon alles erin schutten, dat is gewoon super. Een heerlijk gevoel. Nou ja, ongelooflijk. Je maakt het de eerste helft nog even spannend, want je komt nog eens even 2 achter en dan we zijn voor. Maar je zet een statement vlak voor de pauze, hè? Ja, we begonnen gewoon goed. Toen even mis. Maar daarna pakken we dus gewoon een goede aanval. Nou ja, dan zorg je wel, de hele ploeg die kan gewoon scoren. En dat is gewoon geweldig. En dan sta je in Takamir in de league en dan komt hij dus weg. Ja, ik kom van die weg. Dat had Gerald van tevoren zijn. We zitten hier gewoon van die weg. Gerald dan bij cassette en wij gewoon hier. We zitten gewoon beide in de league. Dit is gewoon een super seizoen. Sommige sprookjes komen uit, hè? Ja, en dit weer erin van. Ja, zeker. Ja. Het kan dus toch? Ja, super hè. Dat we dit mogelijk ook lekker gaan halen. Wat een enerverende wedstrijd, want dit weer echt een teamprestatie. Iedereen hier zijn pad. Ja, dat is, we hebben er het hele jaar mee bezig binnen. En als het dan op zo'n moment eruit komt, dan denk je, god, wat ben wij tot voor soort geïnvesteerd. En het is weer een thriller. En wij hier nog volle meer controle in de wedstrijd. Dus ik zit volle nog voor te coachen. Een lang plan hier met LDODK, jonge groep, jaren ontknokken west en de droom is uitgaan. Ja, zo is maar kreeg. Ik zei kreeg, ik ben mij nou eindelijk genieten en we hadden nou eindelijk bereikt en dat is een geweldig gevoel. Ja, en je bent een jood baas, hè? Ja, we zijn echt baas. Voor de tijd zei onze coach Gerald, hij zei je moet rustig in de kop bloeien en fel in actie. En ik denk dat we dat heel goed hadden. En ja, dan winst en dan beseft ze het gewoon het eens. Dat is echt ongelooflijk. 2 thrillers in 1 week en 2 keer winnen. Ja, absoluut. Ik moet zeggen, deze vond ik makkelijker uiteindelijk als de Tiesje. Maar na Tiesje natuurlijk had er een boost van Oer. En ja, dan is het super dat ze direct wel meteen aanmaken. Je hebt gewoon voort even een pril sfeer, want Takamir spelen je meer. Ja, ik zei je kom Takamir Gerald weer in. En ja, mooi halsje, dus zult wel zitten. Hast het al echt in de gaten? Je bent een league club. Nee, ik zei ja, we moeten ook gewoon genieten en daarna weer terug zijn. Maar nou vooral genieten en het besef krijgen. Je hebt Friese historisch kunnen, want de eerste Friese club in de league. Ja, daar ben ik net zo wat mee bezig, maar dat is natuurlijk mooi voor de historie. Historisch besef dat komt door de PI misschien wel. Maar we nu hebben het hak komt en nu hebben we feest.